paars. Oeh. Yes. Lekker. Wat een dikke. Kijk dan. Dat net eronder. Yes. Dit is echt niet normaal dit. Je hoeft niet tanken, schat, oké? Zet me stop! Hij wil niet, hoor je? Een hele goede morgen, welkom bij een nieuwe video. Dus? Goedemorgen. Goedemorgen. Vandaag ga ik lekker weer met Hansje vissen. Hij zit in de boot. Hij zit op welbekend water. Ja, stiekem komen we er nog eens een keertje hier. Wat is het doel vandaag? Ja, dat we het in onze rug gaan krijgen. Ja, we hebben last even van het tillen. Ja, ik heb mijn fysiotherapeut al gebeld. Oh, dat is tof. Morgen kom ik. Morgen kom ik, want ik ga heel veel vissen vangen. Kom zo aan zo. Ja. Nou, we gaan even kijken of we een paar mooie baars kunnen vangen. Misschien snoekbaars, misschien snoekie. Ja, we gaan alles een beetje proberen, denk ik. Best wel mooi weer. Het is helemaal niet koud. Heerlijk. De vorst is weg. Ik heb nog mijn handschoentjes aan, maar het wordt vandaag 12 graden. Ik ga lekker een hengeltje klaarmaken en we gaan van start. Ja. Hey. Zin in, maatje? Ja, zeker wel. Hey. Kom goed. Jeetje, gast. Ik ben nog aan het knopen. Jij bent ook een figuur, hè? Ik sta met een schaartje in mijn hand. Ik ben nog niet eens begonnen met filmen. Sjaki heeft de eerste al binnen. Sjaki. Hey. Een mooie ook nog. Hoe moest je nou noemen? Job? Mooi, ja, leuk man. Ja, kom maar. Oh. Wat een gast, joh. Nou, ik zal mijn camera eens even bijpakken. Hey, wat krijgen we nou? Ja. Ik ben nog aan het knopen. The early bird gets the worm. Ja, dat is toch een mooi visje, toch? Zeker, zeker. Ja, kijk, een rochetje ding er toevallig nog aan van vorige keer. Kijk. Ik wil een fotootje van je maken ook. Ja. Ja, ik wil een fotootje van je maken. Mini visje. Maakt niet uit. Ik vind hem wel mooi. Lekker man. Nou, hij mag terug. Nou, tik hem aan. We hebben er al zwaar over gedaan. Ja. Jeetje man. Ik ben nog een beetje vals spelen hier, hè? Hey, maar gaaf man. Ja. Leuk. Ja, leuk. Gaan we maar gewoon kopen. Ik zet die camera even op jou, maat. Ja, jongen, jongen. Sjaki. Sjaki. Heb je betels? Leuk man, ik pak de ding erin. Mag ik op? Ja, maar je zult wel even laten zien wat je hebt. Snoepbaars? Snoepbaars? Dikke snoepbaars, denk ik. Baars! Oeh! Yes! Lekker! Wat een dikke! Jezus, hij is los ook! Wat een bakbeest! Oh. Hier, dat nieuwe plugje van me, man. Ja, man. Oh, cool! Zo! Dat had ik even nodig. Jezus, dat is wel mooi ook, joh. Ja, dit is wel ruim 2 kilo. Ja, wat een vis, joh. Lachen, man. Zeg, hier een hele blije visser. Gisteren bij mijn maatje Rick nieuw plugje gehaald. Ja. En ja, eigenlijk niet zoveel vertrouwen, maar dat was het tweede gootje. Wow. Echt een joeper van een baars. Prachtige vis. En ik denk dat het van 46 is of zo. Ja, zoiets. Ja, wat een prachtig beest, joh. Wauw. Een rare dikte worden, mooie vinnetjes. Gaaf, hè? Dus, ik ben er hartstikke blij mee. Lekker, man. Wat een ding, hè. Ja, mooi, hè? Ja, super gaaf. Ja, hij is echt prachtig. Maar ik zeg het ook, ja, dat vertrouwen dat moet je dan maar net hebben. Ja. En dat, ja, dat is na het tweede gooitje, is dat er wel. Gaaf, hè? Echt leuk. Ik zat er een paar keer echt wel een beetje naast en nou. Heel gaaf. Zal ik een prachtige vis. Dus, zal ik een plaatje voor je schieten? Ja, doe het maar. Ik had niet gedacht, 47,5 is die. Zegt die Joepert. Grote vis, man.
Zo. Prachtig, hè? Mag die wel lekker gaan zwemmen. Zo, zeker. Ben ik blij met deze vis, zeg. Ja. Heerlijk. Nou. Ja. Kijk, joh, de rug erop zit. Hè? Gaaf, hè? Super, hè? Hoppakee. Daar gaat hij, hoor. Hé, hey, maat. Dankjewel. Lekker! Echt. Super. Heel vet. Mee. Ja, echt leuk. Er zit helemaal niet gehaakt, joh. Ja, wel, hij zit wel gehaakt. Oh ja, hij zit wel gehaakt. Ik kan zijn bek niet meer dicht doen, zie je dat? 70, hè? Dikke man. Jeetje, misschien wel dat ik mijn uit de bek dat ding heb, joh. Zo dan. Dikke snoepbaars. Ze zijn nu zo'n aardig haakjes. Zo. Wat een ding, hè? Kijk eens, jezus, unit. Mooi, man. Schitterende gaaf, vis. Hè? Ja, echt prachtig, man. Super mooi. Ja, ja, dat zei ik al. Dan moet die kras op die kop. Mooi hoor. Ja, mooi gauw terug, denk Joepert. Ik. Ja, hij mag terug. Wou je nog even meten? Ik 70. Ja, ik denk 74, 73 is die al hoor. Echt een goeie. Mooi man. Lekker maat. Heerlijk. Heel mooi, hele gouden kleur. Knap gewist. Ja, ja, schitterend is die. Niks. Mooi. Hoppakee. Yes! Lekker. Lekker, mooi snoepbaars. We zijn vandaag op een bijzondere manier aan het vissen. Ja. We gaan er zo meteen even wat over uitleggen. Ja, precies. Dat gaan we doen. Dit is echt top. Lekker. Echt leuk. 1 minute 37 seconds later. Vissen, maar we hadden net een baars van 47,5. En ik had een snoepbaars van tussen de 70 en de 75. Ja, weer vis. Ja, vis. Ik ga je handen, Kev. Later. Zo dan. Weer een hele dikke snoepbaars. Ja, weer een hele dikke snoepbaars. Ja, weer. Weer. Hele dikke snoepbaars. Misschien nog groter dan die andere. Ja. What the fuck. Maat, tik hem aan. Ik zal hem net even één keer breken voor de oppervlak. Goed vies hoor. Zo dan! Kijk uit hoor, de rechtpunten. Yes! Gast! What the fuck? Hoe dan? Jezus! Ik ben al richting 80. Zo, de knetters zijn. Wat is dit? What the fuck? Jeetje. Echt een joepert. Op de plug ook weer. Ja, ook weer een plugje. Kerf je vingers, man. Ja, doe maar even. Ja, keurig. Jeetje. Ik ben aan het bellen met Kevin. We krijgen een heel klein tikje. Een vis, jongens. En dan komt dit er even uitzetten. What the fuck, hé, hey, wat een bakbeest. Wat een unit, man. Lekker, man. Lekker, wat voor tories, hè. Ongelooflijk, hè. Koekoek. Echt superleuk. Nou, maatje. Ja. Zal ik jou dus even de camera geven? Nou, kijk het resultaat. Wat een unit, man. Ja, die is gewoon dik 70. Ja, die gaat gewoon naar de 76, 74, 75 toe, hoor. Wat een ding, man. Is zwaar, hè. Prachtig, mooi, hoor. Ja, hij is echt zwaar. Hele dikke vis. Het is een heel dikke vis. Ja, klaar voor de paai natuurlijk, hè. Jeetje, man. Superleuk, man. Wat een stevige vis, hè. Ja, echt mooi. Jeetje. Even zien. Schitterend. Nou, staat hij er helemaal op? Ik weet het niet, maar we begonnen vrij lastig. En we hebben nou gewoon drie dikke bakken erop. Ja. Hè? Dit is allemaal onwijs. Prachtig, hoor. Echt vet. Echt heel vet. Gaaf, man. Kan je een plaatje schieten voor mij? Ja, dat doe ik even, jongen. Ga gauw terug. Ja, wat een bar klaar voor? Ja, tuurlijk.
Oh, mooie zwaaistaart. Yes! Oh! Oh, Hansie, wat is er nou gebeurd net? Wat is er nou gebeurd? Ik heb de camera weer verkeerd aangezet. Ja, Hans had per ongeluk de camera uitgezet, waardoor helaas het terugzetten van de vissen niet opstaat. Maar ja, het is niet zo erg. Jullie hebben hem mooi gezien. Hij was 80 centimeter. Mm-hmm. En een mooie vis. Ja, weet je, ja. Hè? Foutje kan iedereen overkomen. Ja, dat kan zeker, zeker mij. Vind je nog steeds lief, hoor? Ja, ik ook jou. Heel erg lief. Nou, mooi. Nou, ik zal er een keer beter opletten, goed? Ja, ga jij daar maar even eentje van. Gewoon een nieuwe, dan gaan we die opnieuw terugzetten en dan filmen we dat. Ja, okay? Best. Ja, Hans, die heeft er een. Live. Live actie. Ja. Zal ik je video bellen? Ja, is goed. Wat een nummer heb gepikt. Ja. Ook een snoepbaasje. Ik pak hem zo wel even. Mooi aanbeet, hoor. Ik probeer te facetimen, maar dat lukt niet. Ja, yo. Yo, kijk. Hoppala! Hoppa! Het is nou niet de grootste snoepwasje, maar lekker hoor! Hey, wat zie je er jeugdig uit, gast? Ja, goed hè? Je lijkt op de Enzo Knol van vroeger. We gaan nog maar even een dikke vangen. Ik stuur je wel een fotootje als we nog een mooie knoepert vangen. Ja, is goed man, ben benieuwd. Een mooie snoepwasje. Wat nou allemaal ineens vandaan komt, joh. Laat je hem op de bodem of Ik dacht eigenlijk dat het een baas was. Ja. Lekker maat. Ja. Hey, Hans, daar moet je gooien. Maar dan naast de boom. Naast. Ja, zit hier. Ja. Gaat zo gebeuren, hè? Ja. We hebben wel eens meer bij die takken gestaan dat er een live aanbeet op kwam. Ja, of een bever. Zo'n bever die ineens zo je lijntje komt doorknagen. Ja. Nice beaver. Dat betekent iets anders, toch? Ja, net hoe je het interpreteert. Het gaat niet slecht, jongens. Het gaat niet slecht. Nee. We hebben nu 5 vissen. Ja. We hebben wel slechter gevangen. Ja. Het gaat voornamelijk vandaag om de kwaliteitsvissen. De kwaliteitsvissen, ja. Hoe zeggen ze dat in Duits? Zoals je net zei, een beetje. Ja. Du bist ein Qualitätsangler. Jeetje, wat een mooie vis, joh. Een mooie donkere kleur was die. Oh. Ja, nou weet het wel. Ja, man, kut. Ah, je lult, man. Nee, ik lul niet. Nou, maar ik heb hem niet gezien, dus ik geloof het niet. Maar hij was al weg voordat ik keek. Dat kan natuurlijk niet, hè? Ik ken het dus nooit. Nee. Ik ben hem natuurlijk maar, ja. Ongeveer een halve kilometer per uur of zo, dus ja, dat heb je makkelijk moeten kunnen zien. Precies. Kijken of we hem even kunnen foppen. Als er één ligt, ligt er waarschijnlijk al meer. Of de twitch een beetje gewoon nog een keer gooien en dan heel langzaam vissen. Heel lang laten hangen naar elk haaltje. Maar ja, hij komt er toch achteraan. Ja, hebben. Ja, dat ook. Ja. Ja. Dat is er gewoon geweest, hè? Ja, waarschijnlijk wel. Zo, dat is wel een dik hoor. Zo. Ja, ik had net een goede volg, hè? Ja, dat zal allemaal zijn. Dat is zijn broer. Dat is echt een grote vis. Zo. Ja, pak het net maar. Zo, hij zit in één hakje. Het is gewoon dezelfde vis, hè? Zo, wat een bak. Je had net eronder. Yes! Dit is echt niet normaal dit. Die is 50. Ja, die is 50. Wat is dat, hè? Die vis, hè, die bij mij erachteraan zat, hè? Denk je? Ja. Ik zag hem echt, was echt een huge. Ja, dit is een. Je kijkt op een bakje. Jezus, hij is dik. Echt super zware vis. Die is 50, denk ik. Even kijken, jongens. Luchtie. Ah, hij is al los. Ik heb hem al los. Holy, dat is niet normaal. Godverdomme, wat een bullenbak. Dit is wel echt een zware vis. Dat is een van de zwaarste baars die ik ooit heb gevangen. Nee. 51 centimeter. Jezus! Ik zag hem onder de boot doorschieten en het was. Ja. Floepert, die heb ik gepikt van mij. Hier. Ja. Oh my god! Oh. Mijn. Dit is een hemel, hé. Wat een wijze bak. 51 centimeter. 51, ja. Een van mijn grootste baars ooit. Super mooi, man. Op onze geheime methode. Nee, op een twitchbeetje, op een plug. Daar gaan we zo meteen even wat uitleg over geven. Dat heb ik net ook al gezegd. Man.
Dit is niet normaal. Op een stekkie, hè? Hey, we zijn net op het meest kansloze stekkie van het water. Ja, die dus. Ik had net echt een dikke bak erachteraan. En, ja. Dat was of deze of zijn broer. Ja, wie zal het zeggen? Dan wist hij nog even door. Of zijn zus. Ja, die gaan we gewoon even vangen nog. Wat een joepert, man. Echt bak. Jezus, man. Ja, heel mooi. Ik ga een fotootje maken van je. Ja. Cool. Nou, schatje. Wat een ding. Nou, moppie, dan ga je. Oh! Lekker, maat. Oh, deze dag kan niet meer stuk, jongens. Echt niet. Vier dikke vissen hebben we nu. Ja, echt, hè? Hé, maar jij bent nu wel even aan de beurt, hè? Ja, mag ik. Zoals niet meer jatten van je. Ik zal het mijn foto's te maken, dit. Sorry, schatje. Ja, komt goed. Nu kom jij. Let op. Ja, ik heb een vis. Oh, fuck. Oh, snoek. Snoek? Ja. Groot, hè? Ja, nee, dat denk ik niet, maar ik ben wel blij dat ik een. Ja, wel op je 110. Ja. Oh. Hopen dat hij niet afhapt. Nee. Weer beet? Ja. Lekker. Ik zou bijna zeggen, tuurlijk. Tuurlijk. Dikke snoek. Het is wel een keer tijd. Ja, we moeten heel voorzichtig drillen, want ja, we zitten natuurlijk weer met een... Oh ja. Ja, een zwaardig visje. Oh, kijk, hè, mijn moeder zijn waffel, zie je? Ja. Oh, kijk, hij is er al, joh. Hij is er al. Is het mooi gehaakt? Ja, gelukkig wel. Lekker, man. Je hebt wel eens eerder gezien, denk ik, dat snoekje, of niet? We hebben wel alle soorten nou, hè? Ja, we hebben wel even King of the Hill. Gewoon alle soorten. Ik merk dat ik een stuk vrolijker ben, hè? Ja. Lekker, maat. Blij voor je. Ja, ja, ja. Weet ik. Kijk, lachen. 210, hè? Lekker, maatje. Goed gedaan. Hoppa. Hey. Hey, maat. Ja, we hebben weer een visje, hè? Mooi snoekert. Het is wel een snoekie. Hey? Ja, maar mooi vis wel. Het was wel leuk op heel die... Heel mooi gekleurd. Het was wel leuk op die, die twitchbait. Ja. Het duikt er wel mooi op eigenlijk van het ondiep. Dus, we vangen ze wat alles op die twitchbait, hè? Ja, echt, hè? Vandaag is echt leuk. Ja. Dus, het is niet groot, maar... Wel gaaf. Zeker weten. Woe! Lekker. Hans. Ja. Nou, vangen wij... Mooie vissen. Ja. We vangen eigenlijk alles op één soort aasje. Echt wel? Ja. Kan jij daar misschien wat over vertellen? Een soort van wijsheid. Ik ben, ik ben toevallig helemaal geen totaal geen expert, maar het gaat natuurlijk eigenlijk allemaal een beetje om vertrouwen. Hè? Ja. En als je hoort dat mensen daar goed mee vangen en je doet er niks mee, dan gebeurt er niks. Maar, En welke techniek praten we over? Nou ja, we hebben het over twitchbaits. Ja. En we hebben het over aasjes die zo rond de 2,20 meter, 2,50 meter diep lopen. Ja. Dus een spending zijn. Dus ze blijven eigenlijk, zonder dat je gewicht toevoegt, eigenlijk blijven ze heel netjes hangen. Dat is suspending. Dat is suspending, ja. Dus ze drijven niet en ze zinken ook niet. Nee, precies. Je trekt ze naar een bepaalde diepte en daar blijven ze eigenlijk hangen. En de truc is, die ik nog niet helemaal beheers of zo, maar wat je dan hoort, dat je die aasjes ook gewoon een paar seconden gewoon stil moet laten hangen. En juist op de plekken waar het van, van een plek van 2 meter naar 5 meter loopt. Ja, dat je ze juist op die plek een beetje moet laten hangen. En dan, door haaltjes te geven en die rammeltjes te activeren. Lok je die vissen. Dan komen die roofvis naar boven en dan komen ze ze toch halen. En ondanks dat je eigenlijk, dat ze maar 2 meter diep lopen en je vist op 7 meter. Ze komen gewoon pakken. Dan komen ze toch halen. Ja, dat is bizar, joh. Ja. Je hebt wel een mooi doosje vol. Ja, ik heb een snoepdoosje. dit is wel heel mooi. Het kost zoiets. Nou, ben ik vergeten. Mooi, man. Was gisteren, maar... Wat is dit voor merk? Dit is van Six Cent, is dit. Oké, ja. Dat is wel heel mooi, heb ik nog niet mee gevist vandaag. Moet even testen straks. Ja, die gaan we doen, zeker. Dit is dan, eigenlijk de meest bekende, de 110 van Megabass. Ja, daar vangen we ook goed op, hè, vandaag. Kleurtjes, ja, daar hebben we eigenlijk de meeste vissen vandaag op gevangen. Ja, en hier heb ik niet mee gevist, want dit loopt dan weer wat ondieper. Dus dit is eigenlijk wel een heel mooi aasje straks voor de zeebaars. En ik denk ook wel voor... Ook voor ondiepte. Ondiepers te gaan vissen op baars. Ja. Ook voor rookblij, denk ik. Dat denk ik ook wel, ja. Dat het wel heel mooi kan zijn. Lekker, man. Ja, dus echt allemaal twitchbeetjes. En we hebben natuurlijk wel we hebben de meeste vissen opgevangen. Maar we hadden echt vandaag het gevoel van, dat gaan we gewoon proberen tot we bij neervallen. Ja. Dat is gelukt. Ja, het is echt tof. Ik moet zeggen, wij zijn echt zacht rubbervissers. We vissen het liefst met shads, met kreefjes, Carolina rig, tubes, dat soort dingen.
En vandaag dachten we eens van, nou, we gaan gewoon eens even een dagje met hardbaits smijten. In dit geval de switchbaits. Ja. En Hans legt het goed uit. Dit zijn aasjes. Die blijven hangen in de waterlaag. En die vis die heeft even langer de tijd om erover na te denken en om er naar te kijken. En die aasjes die hebben zo'n mooie actie. Die geef je met je top een paar rukjes. Nou, we gaan gewoon eens even kijken bij Hans hoe die een worpje binnenvist. Maar dit is wel iets, ja, het zijn best wel dure aasjes. Ik denk dat ze een beetje vanaf 15 euro zijn tot ja, zelfs wel 30, 35 euro. Ja. Maar je ziet wat we vandaag vangen. We hebben er nu een snoek op. Twee grote snoekbaarzen, twee grote baarzen, allemaal op die twitchbait. Ja, zeker. En je verspeelt ze bijna niet, hè? Want dat is natuurlijk wel een voordeel. Je hebt natuurlijk ook aasjes die goedkoper zijn, maar die dan daarna zinken. Of, maar dit blijft op dezelfde diepte hangen waar je ze vist. Ja. Dus ja, eigenlijk verspil je niks. Zeker niet vanuit de boot natuurlijk. Nee. Dus, nou, we gaan lekker verder. Ja, we gaan even verder modderen. Ja, maar dat gaat goed. Nee, dat is goed. Dat is goed. Ja, dus dat is leuk. Ja. Ja. Oké, waar begin je mee? Ik zie je eerst twee, drie draadjes doen, hè? Ja, precies. Gooi op ongeveer 2 meter water. En eigenlijk wat je doet, dat is eerst je aasje zeg maar, naar beneden draaien. En dan blijft die hangen. Dus dan is het een kwestie van die tikjes geven, dat die draadeltjes de werk gaan doen. En dan, dan laat je hem helemaal hangen. Eigenlijk met een slappe lijn. En waarom een slappe lijn? Nou, een slappe lijn, omdat zo gauw je eigenlijk druk op je lijn zet, dan gaat hij eigenlijk zwemmen als een normaal plukje. Ja, dus die komt hij naar toe. Ja, en dat moet eigenlijk niet. Hij moet echt stil blijven hangen. Ja, en wat je ook heel goed kan doen, wat ik nog niet meegemaakt heb, maar wat ik wel gehoord heb, dat je ook echt naar je lijn gaat kijken. Ja. Want het kan zo zijn, als je slack hebt, dus een slappe lijn, dat die vis hem pakt, die schiet gewoon 3-4 meter door, zie je je lijn wegschieten. Ja. Dus ik had net ook die baars vanmorgen al. Ja. Wil je een volgend haaltje doen, zeg maar, en dan hing die vis er gewoon aan. Ja, super gaaf. Ja, dat heb ik dus ook wel van de bekende mensen gezien op YouTube en zo. En goeie tip. Superleuk. Ja. Nou, leuk man. Ja. Inwerpen, haaltjes. Even naar diepte brengen en dan met haaltjes binnenvissen. En zorgen dat tussen de haaltjes in je lijn niet helemaal op spanning staat. Dat is de key. Nou, we gaan eens even kijken of we nog eentje kunnen vangen. Ja. Ik denk het wel. Snoekbaars. Snoekbaars. Ja. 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 Een stuk kleiner denk ik hoor. Vet. Ik ga hem wel even pakken. Ik pak hem wel. Hoppa. Ja, cool. Super vet. Weer op de plug, hè. Zo vet. Zo. Lekker weer, Charles. Lekker, man. We gaan hem weer nokken of niet? Hebben we verdiend. We gaan hem lekker weer stoppen. Ja, dat denk ik ook maar. Laatste uurtje, je had net nog een mooie vis hier, dat is leuk. Ja, ik denk dat prima is zo. Ja, dat denk ik ook. Slecht weer, regen, bam. Op naar huis. Lieve mensen, bedankt voor het kijken. Als je de video leuk vond, laat dat dan even blijken door de video te liken. Dit is echt heel slecht. Maar vond je de video leuk? Laat sowieso even een likeje achter. Doe het voor mij. Ik zou het heel erg waarderen. Abonneer ook even hieronder als je dat nog niet hebt gedaan. Ik heb even gecheckt en ongeveer 50% van jullie is niet geabonneerd. We gaan richting die 100.000. En ik ga sowieso iets bijzonders doen bij de 100.000 abonnees. Maar ja, we hebben al 80.000 gehaald. Dus we zijn super blij mee. Maar goed, als je het nog niet hebt gedaan, abonneer hieronder. Het is gratis. Dan doe ik even het belletje aan. Want dan zie je het als ik een video heb geüpload. En dan zie ik jullie graag aankomende woensdag terug om 7 uur. En dan zie ik jullie graag aankomende woensdag terug om 7 uur. En dan zegt onze grote vriend Benny... Brill.